Dat er het nederigende hand wie bij het gezin in Zoonhuizen wie bekend. De hulpverlening had al in 2013 bij haar naar de Vlierwest, maar de echte help is het net kaam. Men heeft de deur dichtgehouden, dus we hebben in het voorjaar van 2014 de melding gekregen van de hulpinstanties dat zij stopten met het aanbieden van hulp. En als mensen net mooi willen, is het voor hulpverleners dreig om in te grijpen. Als betrokkenen of een gezin of ouders zeggen wij kunnen het weer zelf. Wij hebben problemen gehad, maar wij kunnen nu zelf weer verder. Dan zal de hulpverlening stoppen. Er zijn wel duidelijke richtlijnen. Als er zorgen zijn dat de situatie thuis onvoldoende veilig is en ouders daarvoor geen goede stappen zetten, dan wordt de hulpverlening niet afgerond. Maar in dit geval is dat dus wordingen. De soer geen gevaar meer wezen. Achteraf had dat een verkeerde inschatting west. Maar dat is eens haast net voor te komen. Je probeert te voorkomen en er snel bij te zijn. Maar we leven niet in een maatschappij. Als er geen duidelijk signaal is, dan mag je maar niet mensen zomaar aan banden leggen. Bij Via Friesland komen alle jaren meer dan 2000 meldingen binnen. En die moeten voor een groot part beoordeeld worden of het meesten zelfs zitten. En een makkelijk onderwerp om over te praten is het net. Mensen schamen zich soms voor de situatie. Of willen dat er geen organisaties betrokken zijn, omdat ze zelf willen bepalen hoe het opgelost wordt.